Gele duikboot, kunnen we? Jazeker, Rode Rover. Begrepen. Oké, jongens, daar gaan we. Alleen als je zo gaaf bent als ik, maak je zo'n duik. Nou, als je onze snelheid neemt en de intreehoek, ben ik het met je eens. Wij zijn gaaf. Onze home run! Geef me de 3! Yeah, superduik, man. Zonder jou was het niet gelukt, April. Onze meid met een plan. En de sleutels voor het dak. Laten we gaan bungee dunken op de basket in Rocker Park. Doen we! Maar eerst nog even dit. Natte vloer en leeg zwembad. En ik ben weer klaar. Donnie, mag ik meeliften? No problemo. Yeah! Ha! Yeah! Huh? Oh. Hey, gasten, wacht eens. Dat arme ding lijkt verdwaald. Oh, hey mannetje. Wat doe jij hier? Kom maar bij grote Raffie. Wat? Beestjes zijn gek op me. Ik ben één met de dieren. Aww. Zoderweek was ik niet eens door die blons van jullie. Hij ziet er wel raar uit. Wat is het? Misschien is het een nucleaire Sint-Bernard? Woe, mensen! Schakel over op plan H. Pardon hoor, heren. Kunt u ons zeggen waar de science fiction conferentie wordt gehouden? Waarvoor we, zoals u kunt zien, gekleed zijn? Hippe buitenaardse turtle-kostuums, hè? Wij zijn typische normale mensen die de weg zijn kwijtgeraakt in ons typische normale menselijke leventje. Zo, die zit.